Hey, dag allemaal en welkom bij weer een nieuwe video. Deze video zal gefilmd worden over een paar dagen heen, omdat ik deze week best veel moet werken. Dus ik moet zelfs ook de late shift gaan doen. Wat ik nu nog ga doen is was opplooien en wegleggen en de wc beneden schoonmaken. En dan zal het tijd zijn om te eten en naar het werk te vertrekken. Dus laten we er meteen aan beginnen. Ik hoop dat u er zin in hebt en tot straks! It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. And I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive. Dan mogen jullie me even volgen naar de dressing, waar ik alle kleding nu ook weer ga wegleggen. Maxim heeft eigenlijk veel meer plaats dan mij in deze dressing, want het voorste kledingrek aan de linkerkant is van mij. En dan staan daarachter nog 2 kledingrekken en die zijn van Maxim. En aan de rechterkant zie je die leggers en daar zijn die eerste 2 van mij, maar dat zijn telkens maar halve leggers, die zijn niet zo hoog. En om die achterste legger is van Maxim. Dus die heeft echt bijna dubbel zoveel ruimte als mij voor zijn kleren. En dat heeft hij ook nodig. Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you. And maybe I'll try. Ik heb de wc gespreid met de Browse allesreiniger en dan gaan we die schrobben langs de binnenkant, langs de buitenkant, dat die helemaal blinkt en proper is. En wat zijn jullie aan het doen? Wie is er mee aan het poetsen met mij en wie zit er te relaxen in de zetel? Laat het weten in de reacties. Ik vind dat altijd interessant, zo'n dingen. We both said some awful words, and I know that we both got hurt. But I wanna be with you, I wanna be with you. We can't let this slip away, you know that I want you to stay. 'Cause I wanna be with you, I wanna be with you. Don't run away, we can't let this go to waste. I don't want nobody else. Don't let this go to waste. Als ik zelfs klaar ben met het flipperen van de vloer, begint het kookgedeelte van deze video en we maken een pasta gerecht in de instantpot met een salade erbij. Ik zal er zelfs ook een foto van toevoegen, maar in elk geval het kookgedeelte begint over 5 seconden. Don't you wanna be with
Oké, dus wat hebben we nodig? 450 milliliter water en een half bouillonblokje. Kippenbouillon heb ik gepakt. Cajunkruiden, daar hebben we 1 eetlepel van nodig. Ja, dan eigenlijk vers gesneden peterselie, maar dat heb ik niet. Dus daarmee neem ik nu saladekruiden en dan ga ik daar ook op het einde een eetlepel van toevoegen. Flesje room. Een halve kilogram kippen gehakt. En 250 gram macaroni of penne, wat je maar wil. Dat is een half pak. Voilà. En dan hebben we eigenlijk om te koken een instant pot nodig. Maar je kan het recept waarschijnlijk ook wel gewoon maken. Maar ja, ik heb een instant pot en het is een instant pot recept. Dus ik ga hem daar ook gewoon in de instant pot maken. Dus dit is een instant pot. Voor als je dat niet kent. Je kan daar echt heel veel mee doen. Hier kunt je een beetje zien. Dat is ook een snelkoker, een slowcooker. Je kunt daar ook een bakken, stomen, yoghurt maken. Maar die heeft dan een menu. Er zelfs. Kijk, dat ik nu zeg pressure cook. Je kunt je ook nog eens tussen ik weet niet hoeveel dingen kiezen. Ja, je kunt er echt ook zo pulled pork of pulled chicken. Dat is eigenlijk een fantastisch toestel. Oké, ik heb juist op sauté geduwd voor het gehakte bakken. Ik ga ook een klein beetje olie in de pan doen. Oké, de pan is heet. Dan kunnen we het gehakt erbij in doen. Oei, oei, oei. Ik zal toch niet... Ja, godverdikken hè. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Het eten moet nu voor 10 minuten op high pressure in de pot. Omdat er in het recept geen groenten zitten, ga ik wel nog een salaatje maken om erbij te eten. Dus hier ga ik nog rap iets van maken. Terwijl dat het eten in de pot zit. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble and everlasting ego. Oh, here he goes, here he goes, here he goes. Oh, here he goes, oh, here he goes, oh, here he goes, here he goes, here he goes with his humble and everlasting ego. Oké, de kooktijd zit erop. Nu moet hij nog 10 minuten, ja, natural release, zo noemt dat. Maar dus nog 10 minuten gewoon op de keep warm setting laten staan. Maar die telt dat ook. Dus je gaat zien wanneer de 10 minuten om zijn. En dan laat ik jullie de volgende stap zien, wanneer we zover zijn.
Oké, de timer staat op 10 minuten. Dan mogen we nu de quick release doen. Dus hier ziet je iets en dan moet ik dus naar vent doen. Maar daar moet ik de camera een beetje verder weg. Pas op. Zelf hou ik echt van koken met de Instant Pot. Ik heb hem nu een jaar en ik kan het alleen maar aanraden. Ik zal hem in elk geval linken in de beschrijving van de video. Dan kan je ook eens een kijkje nemen. We gaan lekker eten, lekker eten. Voilà. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes, and I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time, all the time. Hey, als je deze video tot hier gekeken hebt en leuk vond, vergeet dan alsjeblieft niet om je te abonneren op mijn kanaal. En om even een like en een reactie te plaatsen, want daarmee help je me echt enorm. En dan hoop ik je terug te zien bij de volgende video. Dag! My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. I told him I can be a